Railroad, de man wordt al even neemt. Traaie heren, van origine ook al in Duits, maar doe versteert Fries ook, hè? Ja, een beetje wel. Ja. Beetje wel. Ja. Jij woont hier? Ik woon in Friesland, ja, in Siegerswoude. Ja. Leuk man. Stel bij de heren even voor, die is bij die haast. Ja, dat is ons bassist Stefan Glont. En dat is ons drummer, dat is Chris Hensen. Ja. Goed, lang mee bezig geweest, dit album. Ik liet het voor de mensen die televisie showen even zien. Ja, wij hadden een paar veranderingen in de band en de line-up en zo. En ja, dan ben je bezig met hoe kan het nou met z'n drieën en niet met z'n vieren en spelen. Ja, dan waren wij aan een half jaar bijna bezig met dit. Ja. Bloem even hingen. Nijtwaan kom ik bij hem waarom en dan draaien we hem wat van de cd. Zullen we het zo al praten? Want je hebt hier onder andere in Mark Kelly's. De cd die leed ik nog even zien. Railroad. Ja, ik vraag het meestal maar even. Was dit een lang proces of vrij snel opgenomen? Nee, het was wel een lang proces, ja. Wat ik net vertelde. Het was line-up change en al dit. En ja, het was wel een half jaar. Jullie leven nog steeds in Duitsland, is het ding? Yeah, I live in Hamburg. My German is not really good. Okay. Henk, hoe is die in Duits? Belangrijke dingen. Hartstikke mooi man. How long do you play with your tree? How long is the band existing? I joined the band in 2011. Okay. Yeah. And I think the band exists like... Ja. Heel lang. Heel lang. Ja, hartstikke lang. Kost hoe ze Henk of net? Nou, ik ken hem wel, want hij heeft in de Status Quo Tribute Band gespeeld. Ja, En ja. hij heeft- In een freestyle. Ligt dat nou helemaal stil? Of? ja, dat was Ja, dat was alleen een project en ja, op zich wel. Wie wel leuk, Henk, hè? Ja, Ja, maar ze dat zijn was bij ook mij in leuk. de studio geweest, hebben ze gespeeld. Ja. Ja. We draaien hem wat van de cd, maar is het te vergelijken een beetje de status quo-achtig? Nee. Nee. Hoe is het zelf omschreeuwen? Ik weet het, ik heb geen idee. Dat is van alles wat. En Bestaat het nog dan- wel? Bestaat het nog wel of niet? Die Status Quo? Microfoon, Henk. Nee, we Bestaat het zijn nog wel we zijn of al niet? verder. Nee, dat bestaat niet meer. Nee. Dat is een hele andere Ja, dat omkeer. bestaat wel, maar dat is een beetje Andere los mensen. van. Dat heb je soms met projecten. Maar dat is, het is een beetje, ja, het is wel redelijk. Het is een beetje ACDC, een beetje Status Quo en Georgia Satellites. En dan nemen we van dit nog en dat nog. En, Lekker man. ja, Zullen we hem gaan draaien? ja, draai maar. En komen jullie in de toekomst een keer langs met z'n drieën spelen hier? Ja, graag. Jullie zijn bij deze uitgenodigd. Mooi. Ja. Mag ik hem zelf even aankondigen? Ja, weg nummer 9. The Jungle. The Jungle. Kom op Henk! Dankjewel man. Just a step back in time, just a visit without a reason, just a walk without a rhyme, floats from a long forgotten season. And it's still the same after all what happened all these years. You just think
album is uit. Ik hoop ze in kwart nog eens in studio gaan. Dat is wel een lekker plaatje, Henk. Zo, hè? Dus, wat dat betreft.